altijd weet wat weten. Hoe zit dit en hoe komt dat? Ik fiets de vrouw die droom maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Wolle je met weet wat weten. Sjocht dan gauw naar weet wat. Weet wat. Oh, jakkes, nee. Jakkes. Wist je waar groep 3 is? Ja, dat is hij, ja. Oh, dankjewel. Ben je hem groep 3? Ja. Oh, dan ga je hem de wit wat vragen. Ben je mooi aan het rekening? Ja. Moeilijke som? Nou. Nou, wat is de wit wat vraag? Waarom stonken skates? Ja, dat is ongeveer wel gek, hè? Want ja, het eten wat we eten, dat stonkt net. Ja. Hij hem dat ik wil, dat je hem eten en dan maak je per ongeluk een skatesje van litten. Ja? En bij welk eten hij hem dat het meest? Bruine beentjes. Snert. Snert? Oh, dat is ongeveer wel raar, hè? Had je daar skatesjes van litten matten. Ja. Maar die stonken meestal wel, hè? Ja. En vind je hem eten niks stonken? Ja. Spinazie. Spinazie? Lekker. Spruitjes. Spruitjes, ik. En wat vind je hem lekker roken voor eten? Patat. Frikandel. Pannenkoeken. Pannenkoeken. Pizza. Nou, ik zal eens even in mijn kleptapjes zien. Waarom stonken skatesies? Hoi, Marieke, verpleegkundige Amma, Rens, Krol, Kin, Dij, meer vertellen over skates. Mat ik weer nooit het ziekenhuis kleptap? Nee, Amma, Rens werken net in een ziekenhuis, maar bij de Gezondheidsdienst Friesland. De GGD zit in Ljouwer. Wat jongt hier, za? Wat jongt hier, za? Vind je met je stonken? Ja? Ik roek niks. Ik wel. Nou, zal ik nou een foto van je maatje? Wil maar even zien. Grakke zeker. En even laat zien, wit wat. Wafel. Druiven. Slagremmen. Suiker. Mixer. Mixer.
Marieke. Hoi. Smaakt het? Ja, ik kies er zin om wat. Dus... Ja. Hier is lang niet eten dan? Ja, vanmorgen een cracker. Oh ja, dat is net zo volgens je. Dan begrijp ik wel als je zin om wat haast. Ja. Ja, het is hier goed om te eten. Het jouwt die energie. Energie om te rennen. Te fietsen, Ja, of te bratsen. te leren. Ja, eens is dat eten brandstof voor die lichaam. Crack als benzine voor de auto. Ja, maar wij hebben volle leuke leven als een auto, want wij kunnen zelfs kiezen wat we eten. Nou, jouw mijn waren wafel. Of een spruitje. Nee. Ik begrijp wel dat je spruitjes net lekker vindt. Er zijn een hoop bij die het net lekker vinden. Dat komt door een giftig stofje wat erin zit. Zwavel. Daar ken de ingewand net zo goed door. En de noos, die waskog het. Ze stonken. Mag ik eens roeken? Jawel. Ik roek niks. Nee, die stonkstoffen die komen pas vrij als ze opzest in het water. Ik ken het wel even voor dit waan. Ik roek je trouwens al wat oors. Stront of zo. Oh ja, ik wie hier voor de witwatvraag. Oh, wat leuk. Wat is de witwatvraag? Waarom stonken skatesies? Of haast ook soms crackers skate letten? Nee. Wie van jullie laat wel eens een scheetje? Iedereen. Iedereen. Ja? Heeft iemand van jullie nog nooit een scheet gelaten? Wie is dat? Niemand. Oké, dus iedereen laat scheten. Ja, toen moest ik ineens. En ik ging rennen om naar de gang te gaan. Alleen toen was ik te laat. Doe ze allemaal? Hou ze een scheetje tegen. Eens maar dan weten wat er maar in eten gebeurt in de 1 om 2 dagen dat het in die lief zit. En het begint al hier bij die moelen, de voordoor. Zeg Marieke, dit stukje balen, dat is net dagelijks brandstof. Eerst moet het nog vies maken worden. Zo, dit is de moelen. Doch het stukje balen daar maar eens in. En maakt het maar eens vies met de hand. Dat doe je in kies nek. Dan komt er een beetje speeksel bij. En doe het nou nog maar eens troggelkoor heen. Sjoch Marieke, nou is het liedske nog om terug te slokken. Dan komt het in de slokdarm. We doen even krek alsof dit de slokdarm is. Bestou het erin scheppen? Ja. Houd ik hem vast. Nou komt het door de slokdarmen. In de magen. In de slokdarm kniepen de spieren het eten naar onderen. Tjussa. En in de magen wordt het nog lietser maken. Hoe dan? Want er zit ook geen kiezen in mijn magen. Nee, in de magen zitten geen kiezen. Er zitten zoere maagsappen in. Zo. Doch dat er maar eens bij. De hele kan? Ja, of de helft ongeveer. Zo is het goed. In die zoere maagsappen leidt het nog een heel skoft het eten, om verder te vertaren. En zo is het lieds genoeg om terug te gaan naar de darmen. Bah, dat roept naar braaksel. Ja, dat kan wel klappen. Als het ziek bent en als het spuien mast, dan komt het eten maar de zoere maagsappen tot de moele uit naar boeten. Maar normaal sprutsen gaat het eten van de magen naar de darmen. En de darmen, dat is ijskrek een lopende band. Crackers in een supermerk. Ja, crackers in de supermarkt.
Alleen nog je mem zet alleen nog op de lopende band wat ze echt nodig had. In de darmen is dat net zo. Alles gaat naar de darmen en wat in lichaam nodig had, dat gaat door de darmwand naar die lief. De rest is afval en dat wordt poep. Maar poep is volle dikker als deze brei. Ja, dat komt omdat die lichaam met drinken ek broeken kan. Een pat ervan gaat naar binnen en de rest dat plast uit. En wat oerbloedt, dat wordt een dikke massa. Poep. Brune poep. Ja, poep is bruin. Zeg maar. Het is bruin omdat er een hulpstof in de darmen zit. En die hulpstof, dat is gal. Gal zorgt ervoor dat het vet in ons eten hier liet maken wordt en naar het goede plak in het lief gaat. Zo ziet gal eruit. Gal is bruin en daarom is uw poep bruin. Hé Minke, stonkt dat ik? Ah, dit is poep van de kleinklauwotters en het stonkt verschrikkelijk. De kleinklauwotters die stonken het meest van het hele park. Maar ze krijgen toch geen snert of siepels te eten? Nou nee, ze krijgen gewoon zo'n eten, maar ja, poep stonkt eigenlijk altijd. Eerst s'avonds naar Limburg af en dan... Ah, lekker, koffie. naar Nou, Lekker. Kijk je er een bij? Die Minke zit vol geintjes, hè? Hé Minke, wist dan nou ik welke poep bij welk beest jet? Jazeker, dat weet ik heel goed. Sje, deze bijgelijks, die is van een emu. En nou, deze die kist vast hoor. Ja, die binnen van de geintjes. Ja, dat klopt, van de guides. Nou, en dit is ik wel een hele bijzondere. Dit lijkt het een beetje op mensenpoep, maar dan volle lietse. Dit is van een dwergaapje. En dit Eeuw. is dan de kleinklauwotterpoep. Leuk werk, Hasto. Ja, dat heb ik zeker. Eeuw. Maar hoe zit het nou met die skates? Nou, bij het vertaren van het eten wordt gas maken. En dit gas, dat worden die skatejes. Als ik siepel ziet of brune bien, dan had ik juist heel volle skaten litten. Ja, bij dat eten en bij spruitjes wordt volle meer gas maken. En dus mag het volle vaker aanpoepen. En dat stonkt. Ja, dat stonkt. Dat komt omdat er nog een orenhulpstof aan te pas komt. Orenhulpstaf? Ja, wist nog, zo krek vertelde ik die van de hulpstof gal. Die kleuren te poepbruin. Maar er is nog een hulpstof. Dat binnen de goede bacteriën. Bacteriën? Maar daar wil je toch ziek van? Nee, dit binnen de goede bacteriën. Ze zorgen ervoor dat de vitamines en orengroeistoffen op het goede plak in uw lief komen. Maar er is wel wat met die bacteriën. Wat is het dan? Ze stonken. Die bacteriën, die stonken. En daarom stonken uw skatejes. Het roepje hield dit nog wat vreemd. Ja. Dat binnen de spruitjes. Oh ja.
Stjonkt echt. Wist u's memken heel mooi jongen en u's hart speelt hobo. Dat klinkt deftig als ze vreegje, wat is stal, wat spelen stal. Wat ik kink in hart en mem net, let maar op, want dit is nij. Ik in jumpen en hoe komt het? Ik martje, ik muziek erbij. Ik in jumpen op een rap, op K3 of Beyoncé, Jantje Smit, Nigger Simon. Ik ben cool als je weet. Ik in jumpen op van alles, maar als ik heel eerlijk ben, is het nog leuker als ik zelf sterk muziek bij Martje keer. En hoe dorst dat worst al witte, mem zei nee dat dorst al net. No exist niet wel alleenig, als wij siepels half net. En dan kniep mijn broer zijn oor dicht, als hij is nou uit Mordij, maar uw spaken had hij laag het. Wist mijn liedse skates uit hij. Ik ging jumpen op een rap, op K3 of Beyoncé, Jantje Smit, Nigger Simon. Ik ben cool als Sugar Babe. Ik ging jumpen op van alles, maar als ik heel eerlijk ben, is het nog leuker als ik zelf sterk muziek bij Maatje keer. Word nooit wurig van dat jumpen, want nou bjentjes krauw je het. Wil mijn liedje oos afleren, maar het voelt het best op snet. Baken wat wil baken jaren, wat van Pieter Wilke shoot. Baken vindt het al je prachtig. Baak ik in het cel, zeg goed. Ik in jumpen op een rap, op K3 of Beyoncé, Jantje Smit, Nigger Simon. Ik ben cool als Sugar Babe. Ik in jumpen op van alles, maar als ik heel eerlijk ben, is het nog leuker als ik zelf sterk muziek bij Martje keer. Hoi skatesies uit Verwet. Ik weet het antwoord op je vraag waarom het skatesies zo stjonken. Wat een moeilijke vraag, hè? Nou, luister je maar goed. Alles wat we eten, een appel of een spruitsie bijvoorbeeld, wordt vertarren. Bij dat vertarren wordt een soort mooi gas ommaken. Dat gas dat is een soort mooi luchtbel in de darmen. Dat is die skate. Die luchtbel zelfs stjonkt net. Dat doen de goede bacteriën. Die houden het vieze luchtje onder de grote bel. En daarom stjonken die skatesjes. Dus bij het vertarren van een appel wordt volle minder gas ommaken als bij het vertarren van een spruit. Dus als spruitjes iest, was het volle meer aanpoepen als het een appel iest. Kies alles nog even nazien op onze website www.witwat.nl. Daar zie ik de foto's weer op. Die vinden we hartstikke leuk. Nou, tot de volgende Witwat. Hoi! Ik ben cool als Sugar Babe. Ik kan jumpen op van alles, maar als ik heel eerlijk ben, is het nog leuker als ik zelf sterk muziek